Goeie. Goeie man. Goeie. Weet je hem of de eigenaar van deze auto druk is? Dat ben ik. Dat wist ook. Mag ik die zo wel even wat vragen? Nou, ik ben even bezig. Dat snap ik, ja. Wij kunnen wel even wachten, zie je, hè? Ja, best. Nou, Nou. hij is naar je ruiten gekregen. Nee, ik net. Nee. Nee, ik werk voor Roosnaam. Nou, dus je bent op een klusje, maar dat bent met deze auto hier. Ja, ik heb aan zijn weekend, dus ik ken aan zijn huis. Ja, Kun je wel eens even naar de auto 2 in heel kort? zeker. Want ja, we zeggen de auto staan en dat er zelfs vragen op. Ja, ik zit hier maar rijden. Ja, hoe komt het aan deze mooie auto? Ja, deze is ter van een maat van mij. Hier hebben wij de Gabelsrun marine voor 2 jaar waarom. En ja, ik gebruik hem nou een beetje als daily. En ik zeg de ultimate roadtrip to Helsinki. Ja. Ja, daar hebben wij heen geweest met de Gabelsrun, zeg maar. Met deze auto. En ja, gewoon zondag een feest vieren en mooie tochten rijden. En wat zou het toe daar? Daar staat daar een Mardi in haast. Wat zou dat doen mij? Ja, ik denk dat we wel een beetje van af en toe het horen. Ja. Ja, want dan ben je gewoon wel een avontuurlijk type. Ja, zeker. Ja, ik hou wel van een avontuurtje. En waar zit hem dat dan bij gelijk zien? Nou ja, maar mijn werk, maar mijn, ja, dat soort dingen nou je wel wat. Een avontuurtje is best wel leuk. Wat wie bijvoorbeeld mooi aan die trip? Ja, hij is de chauffeur en ik ben dan een navigator. En ja, dat ben ik gewoon al mooie momenten. En ja, het is een 4x4, maar we hebben ook gewoon dat de 4x4 werkt. Want we staan maar voor jou los van de groen, te spinnen in de sniebank. Ja, nou dat maakt je volgens mij. Nou, en even mij matte hem er nog in, dus we zitten hier net al lang weer op horen. We zullen nou even niet in knutselen. Succes! Dankjewel. Fijne dag.